0800-1122, hallo Frank hier. Ja, met je Tomaten Johan hier. Tomaten Johan? Ja, daar is hij weer. Van de SP, hè? Van de SP, helemaal goed, ja. De SP in Boksmeer. Ja, kijk, ja. We weten het nog. Ik kan me nog herinneren dat ik een gesprek met jou had, kort geleden. Ja, we zitten weer in de campagne, hè, volop, hè. Het hoogtepunt begint te naderen, hè. En dat is voor Boksmeer, denk ik, toch wel vanavond. Is vanavond het lijsttrekkersdebat in Boksmeer? Precies, het lijsttrekkersdebat van de regionale krant in Boksmeer. Heb je al een beetje de concurrentie geprobeerd uit te schakelen de afgelopen weken? Fysiek of mondeling? Nee, mondeling, hè? Mondeling. Nee, het gaat op een hele nette manier allemaal. We proberen het wel. Ja, natuurlijk een paar steken onder water af en toe. Ik heb in een eerder debat CDA een opmerking horen maken. Ja, die moest ik even flink pareren. Huppakee. Even in de hoek weer zetten, hè, als ze eruit komen. Het is natuurlijk toch ook wel bijzonder, want jij zit dan bij de SP. Je bent lijsttrekker van de SP in Boksmeer. Boksmeer is natuurlijk toch ook gewoon het dorp van Emiel Roemer. Dat klopt, ja. Afgelopen zaterdag hebben we in het centrum een flinke campagne gehouden. Ja. En daar was Emiel ook bij. En komende zaterdag dan doen alle partijen het. En daar staan we natuurlijk ook weer bij. Ja. En Emiel ook natuurlijk, ja. Ja, het hoort erbij, ja. Wat wordt het geheime wapen vanavond tijdens het lijsttrekkersdebat daar? Ik denk dat, als ik dat ga vertellen, dan is het geheime wapen weg. Ja, dat is waar. Want ik weet dat alle andere lijsttrekkers van Boksmeer ook naar dit programma luisteren. Dat weet ik. Daarom een beetje voorzichtig zijn. Ja, goed. In ieder geval de groeten bij deze aan al die lijsttrekkers. Ja. En jij succes vanavond, hè? Ja, oké. Ik heb het jou al eerder gezegd. Jij mag mij dag na de verkiezingen mag je me bellen, hè? Dus die donderdagochtend je me bellen. Dat zou ik heel leuk vinden. Ja, nee, is goed. Ik ben gewoon met mijn rondje bezig, dus je kunt me gewoon bellen. Nou, laten we voor die tijd ook nog even contact hebben, zo richting de gemeenteraadsverkiezingen. Want een lijsttrekker is altijd leuk om aan de lijn te hebben, zeg ik altijd. Oké, hey Frank, ik blijf luisteren. Hoi. 0800-1122, hallo, Frank hier.